Wetter, zinnen en wien binnen onuitputtelijke bronnen van energie. Gas rekt het likwols op den duur op. En nog een groot verschil, wetter, wien en zinnen binnen skien en gas net. Reden voor netbeheerder steden in een proef te dwaan met het mengen van gas met wetterstof. We hebben een aardgasnet en dan doen we met elektrolyse. Maar in dit geval met de zonnepanelen van het natuurcentrum maken we van wetterstof. En die wetterstof die we injecteren in het aardgasnet. En dat mengsel dat voeren we naar dit appartementengebouw. En daar gebruiken ze het voor etensieren en voor de verwarming in het cv-toestel. De Oranje Fjouwerier had steden in op het Ameland een proefdien met de menging. 14 appartementen waren troch deze mengvorm verwarmen. We hadden de eerste stap gezet. De materialen kennen het aan, de toestellen kennen het aan en de bewoners zijn tevreden. Dus het kan op grotere schaal, alleen er moet dan nog wel onderzoek gedaan worden. En dat alles staat grote tevredenheid van de bewoners. Niet geen klachten. Het kookte vleuger, alles ging sneller. Daar kon je het aan merken. En nou ben je het weer kwijt, dus jou vindt het wel jammer. Inderdaad. En dus vreeg het deze proef om een vervolg. Maar dat kennen ze net al innig. Op een seminar binnen Joet bedrijven op de gasmerk informeren over het project. Maar als bedoeling dit grutskaliger op te pakken. In stedelijke gebieden big leaks. Ja, ik denk dat iedereen enthousiast is over dat deze proef gelukt is. Dat we hebben kunnen aantonen dat het in ieder geval in deze omgeving met dit net en deze toestellen veilig kan. En nogmaals, de schaal waarop het toegepast gaat worden is toch afhankelijk van hoeveel duurzame energie er goedkoop beschikbaar komt. Want dat is wel wat nodig is om waterstof te kunnen maken. Maar voordat het zover is dat wetterstof en gas troch het Nederlandse gasnet streamen, wordt het waarschijnlijk nog een heel skoft. Wol binnen in het Boetenland ook al initiatieven in navolging van het Ameland.